De gemeente Dantemediel zet op de dij van de gemeenteraadsverkiezingen wel heel bijzonder verviering om kiezers naar het stembureau te krijgen. Een limousine. Nou, we zijn nog aan het voorbereiden voor de verkiezings en we proberen dan wat leuks te bedenken, zeker voor de eerste stemmers. We zijn hoe leuk is het dat die mensen extra motiveerd worden om te komen. En wat doe je met belangrijke mensen? Die vrienden je gewoon in een limo naar het stembureau en waarom. Dus die actie hebben we betocht en dat is ook onslaan gelukkig. Tientallen mensen worden zo in stiel naar de stembus gebracht. Ik in een lifetime kreeg zo'n gelegenheid om in een limo te gaan. Nou, ik zei, dat moet worden. Dus wat vrienden optrommelen van het liedje slokje, de vlag hing het. Wat we hier 50 jaar bestaande hier. Nou, ik zei, dit is toch een hele mooie gelegenheid om dan even in die limo. De meestal te gaan op een fiets, ja. Maar nog nooit in een limo, nee. Kijk, nog nooit in een limo zitten, mag ik eerlijk bekennen. Oh, dan werd dat jou de eerste keer. Ja, dat is een heel avontuur, hè. Hoe wie dat nou, mij die limo mij en zo stemmen? Dat is heel erg leuk. Normaal gaan we lopen, maar ja, dit is even een uitje apart.